marktpartijen, gemeentes, provincies, bedrijven, intermediairs bij elkaar komen, subsidieverleners, om elkaar eens te helpen om te kijken of we een soort tempoversnelling kunnen krijgen in het hele innovatie. Wat voor ontwikkeling apparatuur hebben we daar nodig? Even doorvragen. Nou, dan kom je op opslag. Oh ja, opslag, daar moeten we iets voor bedenken. Nieuwe accusystemen, kijk eens wat er in Helmond gaat gebeuren. Waterstofconverters. En dan komen we op een niveau waarvan ik uiteindelijk denk dat het zowel voor onze leden, maar ook voor partijen die hier aanwezig zijn, dat het dan lekker concreet begint te worden. Je bent iets in de bagage naar huis toe komen, dus dat hebben we volgende keer. Doe eens echt een nieuwe businesskansen uit, echt nieuwe opdrachten. En ja, dat heb je natuurlijk niet in één zo'n sessie bij elkaar, maar de eerste steen is gelegd. En ik hoop dat er volgend jaar zo weer bij ben en dat er tussendoor nog een heleboel van dit soort evenementen volgen.